we moeten niet ontwerpen voor de doelgroep die zich al bezighoudt met duurzaamheid of sociale onderwerpen. Maar we moeten juist zeg maar, de consument proberen te triggeren die er nog niet mee bezig is. En dat is denk ik de uitdaging. Ik denk als we die consument weten te bereiken, dan komt het doel in zicht. De fast fashion industrie die heeft er natuurlijk ontzettend veel baat bij dat het sneller en sneller gaat. Zodat de consument eigenlijk steeds vaker terugkomt in de winkel. Vaker kleding, accessoires koopt. Dat zorgt natuurlijk gewoon voor meer omzet. En dat is natuurlijk ontzettend schadelijk, want dat zorgt ervoor dat er steeds weer nieuwe dingen ontwikkeld moeten worden. Slow fashion is mode die niet op de seizoenen gebaseerd is eigenlijk. Nou mag je natuurlijk wel een winter of een zomer collectie hebben of iets in die richting. Maar die hoeft niet elk jaar te veranderen. Een product moet gewoon meerdere jaren moet je het kunnen dragen en ook intensief. Het moet niet zo zijn dat als je het 10 keer in de wasmachine hebt gegooid, als het dat al redt dat het dan uit elkaar valt. We werken met restantmaterialen simpelweg omdat er genoeg van is. We werken bijvoorbeeld met snijverlies van de zeilmakerij. Omdat zij hebben hele grote projecten. En hoe groter het project, hoe groter dat snijverlies is eigenlijk. En daar is gewoon voldoende van. Dat veganistische leer of kunstleer, dat is van dusdanige kwaliteit. Dat is goed genoeg. En daarnaast, wat heel veel mensen wel eens denken, dat leer of de huid van een dier, dat een bijproduct is van de vleesindustrie, dat is complete kul. En omdat dat kul is en omdat er gewoon zoveel dierleed is, gebruiken wij geen leer. We werken sinds kort met mensen met afstand tot de arbeidsmarkt. Die betrekken we bij het productieproces van onze tassen. We leren ze daarmee modevaardigheden, maar ook algemene werknemersvaardigheden, waardoor de afstand tot de arbeidsmarkt eigenlijk verkleint. En we, ja, die vaardigheden kunnen ze ook gebruiken op andere werkplekken. Ik denk dat je als ontwerper heel erg verantwoordelijk bent voor hetgene wat je ontwerpt en eigenlijk op de wereld zet. En ik denk niet dat iedereen zich daar bewust van is, dat het verder reikt dan alleen een ontwerpje afleveren en dan zien we wel weer verder. Het feit dat wij het op deze manier kunnen doen, dat levert heel veel gemoedsrust op en zorgt er eigenlijk ook voor dat voor mijn gevoel, voor ons gevoel, is er ook geen weg terug.